Kintaki angabagi. A Kintaki dei kataki direct jere. Dat water is toch essentieel? Bagi di dea so baka anga Kintaki. Economu boko. It's nonsense. Yes. Pede lutu de pede bakade. 10 minuten na 1 uur. Hopelijk Alassane Goyubong. We kiezen een mooi long paas weekend. En we denen baka voor presenteren. Wanneer aflevering voor Kintaki anga bagili. Tapu na Toede Woko. Ja? Sorry, ik heb fout dat ik kaba. We hadden Goede Vrijdag. We hebben Pasen. Dan de christenen. Mebe na opobaka voor Jezus Christus. En natuurlijk dat hij bij de een mooi moment baka. Zeker gina christelijk geloof. Ja, voor mebe na opstanding. En natuurlijk, opstanding in een keer om mensen niet verschillende samalibi. Dat kan je ook toe aan, want je tijdperk die breken aan, in libi, if je mag vertalen en zo. Je mag je ook toe, ik overwinnen voor Sandino bij Gobung en no yo teke a wini. Isabi dus alle soort van si ik kan bekijken, maar kortom, koutaki zotaki me hoputaki, u passen een mooi die paasweekend. En dat ook toe, u teke a segi voor masa gadu di devanodu, ibi de baka voor man e passa ding de gomo fawe. Ja? Natuurlijk vakantie dete giding picking. De scholieren tot aanstaande zondag als ik het goed heb. Vakantie de. En dan dus maar de geniet eten voor de vakantie. Niet een normale vakantie. Ik heb de gwentje. Maar toch een vakantie om even bij te komen. Isabi voor alle dingen. Psychose, drukking en zo. Ja. Maar goed, welkom in een nieuwe aflevering voor Akintaki. Ja, soms even midden goed uitgerust. Bij de flexie, vol met energie. Ja, voor teken de zaken door die Oani Patjanga you. Tapwa to de woko ja zo. En dat overigens na 6e day. En among april, de 4e maand. Ja, even zien, de 4e maand. Dus dan, hoe de neem baka, ja? Eini aflevering, ja zo. Ik kan bericht met op 8788547. Natuurlijk kan je ook inbellen op 4858871. Nogmaals, sorry. 8788547 en ook dat inbelnummer naar 4858871. Zou doet dit idee om ik je wat gesprek die voorlichtingsdienst voor ROB Abianga minister Gracia Emmanuel bij beloofd dat die minister bij oriënteren in het westen voor Konde de districten Saramaka, Koroni en ook nog Nikeri. Maar ik de deelgenoot voor een gesprek en ook toe ver bij Takanga Biamofo. Maar ik dat hij ook toe. Daarna zo lukken we aan het aantal sani. A pistoli voor de fake news. Zo is het aquí. Ik ga je ergere vormen aan. Miwan bespreekt dat hij Miwan lukken heel zoom in even tapa grondrechten. Tolia conceptwet. Natuurlijk, een van die dagen moet ik mijn schatje Patty bellen. Want Patricia Meulenhof, naar voorzitter van commissie, die is al bezig aan bekijken. Pot u onder vergrootglas voor na
a wet ja zo, dus uwani lukwing. Natuurlijk ook toe, den, die pasa wibaka, mi denki minosabi, Varekaing, wati kisi wata en mola konde volgens mina stroom. Mina heb informatie hier voor de hand. Maar mola konde ook toe een activiteit voor regeren bij de. Maar mi sabi dat ki wati de sama kisi wata anda. Sowieso dat hij je ziet die net die ook doet op tv. Na zo zie je. Want ik heb de ontwikkeling na mooie ontwikkeling. Natuurlijk hoe sabi dat je ook toe om in het gebieden bepaalde ontwikkeling even in de plaats komend weekend. Dan ding Janikeri voor ook toe van de kan gi na teken in gebruik dan, beter gezegd, na stroomvoorziening die van Pettenpolder, als ik het goed heb. Ja, dus zo is dat je regering op verschillende fronten bezig. Dat stemt ons goed. Natuurlijk, corona steekt zo'n beetje de kop op bakken. We hebben verschillende varianten, Britse variant, Zuid-Amerikaans variant, volgens mij, die de enya konde en natuurlijk de verschillende commentaren, die ook toe voor je, voor lezen ook toe, op Facebook. En natuurlijk, zang emeke, me viep ik zo verina, alleen tussen Pagua en Pasen en dan smane begrijp, zei de mege, Pasen juist de man jij lockdown kon terug gaan, hou me zo te rommel, aan nonsens, mim tagi eigenlijk. Omdat niet de baduja die als aan voor Pagua vinden plaats, die omes magua staat die. En dan oefenen vingai soi, en dan abi, ala zo toe zijn je taki ja, regeren ben voorkom, autoriteiten ben trefmaatregel. Kijk, wanneer dingen beter gaan, en ieder vraagt ernaar. Om een beetje ruimte, om een beetje vrij te zijn. Luku ade a weekend wa mai taigi mitaki bagili no ye. Desma wa so tu konivasi de holia dansi. No ala gipangi di na ifami of na konde natuurlijk konde de ye de gipangi ma ai ni yosu apangi de gi na ibesa ma apangi de gi ma no na ganfesa igi chapangi gi. Te amataki se evita ki go aksi sama vuma se evide ma igi fesa BNP. Je begrijpt? Dus die vrijheid, regeren wan giwa vrijheid. Maar we misbruiken die vrijheid. Of tenminste, de ruimte die aan regeren e giwi aini desan. We misbruiken. Want te ama se evita te je go aksi sama vuma uma se evi sa igi no. Sabana tu ai pete wa mai go aksi sama vuma. Dan dat weet je al hoe laat het is. Kan toch? Maar dat je wang ma. Look wat to live bagwa. Ik bedoel, regeren fikai oppo. Waar is je verantwoordelijkheid? Na regeren moet ook kiezen te ja voetwanga. Na tak you no komo tauzu. Of u pot die hekwerk lontom en pesi tak you no mag go. Nee, je hebt een verantwoordelijkheid. Je voestaan toch. Je voestaan je ook dat je corona dit toch. Hoe in hemelsnaam je komt of go. Awa kapasi anga weet ik veel pe. En je vindt dat je naar skotum kolwa. Je baka voor potie auzu. En dan gaan we praten over regeren is doorzichtig. Die na Pagua. Nee, die zin nee. Dat is echt de rommel. Je moet goed nadenken. Denk je ook even je denkt buna. Te hali de soort argumenten die. En dan nou man afgota hem dat je bagi die je regering die dat die. Nou, in afgota hem aan lolo zande. Meneer, heb je no one regering. Je hebt een verantwoordelijkheid die moet tekenen Libisa maar ik sana, maar teken verantwoordelijkheid. Dat die met akito. De jonku en de jongeren want wamati boam tu take je bagli as zo jongeren bezig de no bezig gansa maar die gwa capacity tu no. Oké, dan laat me zeggen Surinamers. De Surinamers die guape. Je hebt toch een eigen verantwoordelijkheid. Dat je neemt. Ja, eigen verantwoordelijkheid voor jou. Ik heb verantwoordelijkheid voor jou no. Teken. Dan ook al wees aan je regeren en ik voor koffie dat je regeren doorzichtig die na passen nee de matjai lok. Nee, afasi van gedrag hoe eigenlijk met tijd die wan matif met die de menga maar gatoli. Dat je wanneer deze regering die attitude of het gedrag
van die Braziliaanse regering gaat overnemen, dat Oleri. Ano taki bagili taki sani fu no komo to boom. De Braziliaanse regering, eigenlijk ik taki a Braziliaanse president Bolsonaro, amane spang, amataki is maar een griepje, smawan dede, efi kisi, maar amane spang, mane tref maatregelen alasan op alasan de vrij alasan we libi gewoon. En grago lukken van de smai dede a Brazilië. Maar hier zijn we niet blij met een regering die probeert passen meten. Luku taki kafe no wampiki vrijheid. Luku taki toch voorzichtigheid moet jij niet. Dat de corona no party. Want u sabi taki. Luku zei psa Curaçao. Aladeng. Dus ik kan hij zo voel. Dat aan zusters en broeders. Ala de weli. De no poimo. Adaju wanya sana. Dat mek regering fika sani oppo. Opala de dansi. Meke intercity gi dansi. Meke Miranda pena ala weekend. Meka Miranda pe wan di bari Miranda bi wan you say de Miranda zeker bi o dry. Meka Miranda i pe. Da wala u go dansi. Ko go dansi ko we libi vrij gewoon. Na go mondkap. Eva dat you wani. Wat do rommel we cry uit? Natuurlijk met taki kaba. Altijd lijntje op ja Facebook. Maar ik heb verantwoordelijkheid. En denk je na te takisani. Je begrijpt? Denk je na te takisani. Want dat wij doen, ik kan haar regering doen. Je hebt een eigen verantwoordelijkheid die te kijken. En wanneer de regering nu praat over mogelijke verscherpte maatregelen die zullen komen, daar is het maar doe we dit. Dat we doen dit toch? Je pak wat pas akaba de man doet die zijn dati. Dit is toch rommelvoes, doe denk je des aan de. Want als we eerlijk moeten zijn, hoe sabi te pagwa bedo, de man voel lustig, aan de soort man, de man bij gide gambi gifesa, ibe abi maganchor, bij Holina Palmentuin, die dingen hebben niet plaatsgevonden. Want dan is zo te reden bij deso gi a regering bij wijze van praten, tak ja regering tak na pagwa namo fusang. Ik bedoel, a regering doet oproep dagi firi pagwa, maar doe dat in huiselijke sfeer. Wat moet die regering nog meer doen? Maar you ne aliki a beroep van a regering ape. Je komt to langa je gwa kapasi, je buy red label a black, je de pikiman a pikiman pikin dat we gitoli wa Raymond kap we dwala so tuzani. Is dat het beroep die a regering doet? Nee, dat is het niet. En dan no man afkoos kiven passes aan janga om zo te staan die weet ik is kiven Facebook en regering doorzichtig. Jullie zijn doorzichtig en jullie verantwoordelijkheid als Surinamers. Unet dat je verantwoord toe ik sana man fu holi uzevi. Daarom ben ik met taki soms dat kan je regering moet denken precies ik regering voor Brazilië. Dan laten we alles gewoon toch. En dan gaan we weer schreeuwen van de regering. Nee, waar kan je? De hele corona sama te de jai go de iti pocha bangi. Da de so to kutu de wo go kutu. Je bagi di u belgo wagi se efi ambulance no ma kote ke u nee ya na kote ke u nee. Omdat de zusters even wedi de zusters even je wo kwa ja choswanga de corona sama. De wani pikiso botu. Anga corona sani. Mana te wo cha use vina fasi une denki des made. Why denki den to? Na zo liggen abi ome zo tu geweldige uitleggen. Maar pakisei des made jij zorg. Asma ook tu di mu yepisma. Die echa risico mee fu besmette man ange pikjausu. Denki des made. Te wani lex sani uit. Dan denki des made. Want de weli tu. Allee, je gaat de doe Curaçao wel no te de fuku. Nee, dat laat dat zijn smaak den. Maar dat je na hala je pete, biga de data usufu, de sipan. En dan heb je ook andere mensen die kan de bemu habita data zorg. Maar wat doen die mensen? De mouse koeien dat die go achtergrond voor je de corona sama. Dat is een probleem en die zorg voor Curaçao op dit moment. Uwanya gozo fara sana.
Untaki, fu wanya su konsofara. Hidei we wani discussiëren alanti. Hidei we wani discussiëren alanti. Dat nou problema in konde ya. Als of soms we waka de passi di lanche koti de beroep di lanche du anu. Ook van met taki de asan fu pagua. A minister do beroep. Taki firi pagua de no tapu sama fu fieng. Ma jayo su puder u se fia u su fu fi taki u fia face me. Doe dat thuis. If u nou een rotje u fi fu nyang, doe dat. Mi lobi mi rochang a doksa luku ala pagua de asombe regwa de mana na faide kai de matif mi a denga de uitkijk. Suku lal anga hala de man me kwa de ma uitkijk. Da ube nyang roti anga doksa. Mami no go van het jaar ben ik niet geweest. Kinta kan bagri hallo. Ai bagri. Doe het je kodi mispang. I go. Je koti spam, mi afu koti spam. Fai pasa weekend. Mi pasa en mooi. Mi pasa en botu. Ye no bagri. Mi afu koti spam ita sampasa. Na sani mi nga kani de taki. Di de mambe de dialogue ton sambe de. Ne de man point say biu. Sa poti go ne igio poti go tapja elu fu you. Na sani ya ube taki. Nee, maar je wacht niet naar mij. Ik heb me stel je vraag. Alikino, je mag taki maar je mag. Amina kapten ja, me ken mi sturas aan Ivo. Me ken mi Alikino, no ja man me ken kapten actie was aan. Alikino. Itaki atoli mooi mi de eens aan hij doe het. Atoli voor elfio. Maar je begrijpt dat je regering en je ook toe roep voor des maar dat je een beetje vrijheid moet hebben. Maar je no bagiri. Kabi tenga liki, pasi ya utakiangai. De mambe sabi taki pagua I konta sama bio gwasta da sai me kede go po ayu potigonanda. Ipo de aita ni anu no to pade taki ate de jo for kadre baka. Luko so matrika ki otra komiti baka. Na ara kerente pe su pede mambe sika sanya sei bio ape. Na sani me akeni de taki to pagiri. Ara kerente pe bia ni anki se samaki. E que paeta que desma bio abia piki sofreda chatu. Mara kerente fi pai me que paeta que ya sikisaka. Dan bigi taibo pasan pa ke yo mak de frei. O meu terminal me problema nga sei bio. Ne mango poe ne no di poe de pagua di sai me que paeta que sei bio net. Bagiri. So yo te ta que mamio, dar me que ya colompanga bagiri. E para querer do ansan buenta aí que dema. Ok, vou ficar pedi. Bagiri, we conta patolia. Bagiri já roub de roub na broco pondo tá. Tem minha guia toli ku yo masa ma kapado man ma de. Au mata panga baby anya nai. Take wagi boko alaftina neti. Ne yamarei pasanye wa mashia akere go ye pien. Transa se te chucha ru kwa mantekia la mamoni. Bagil kunu na ukabago onta po na plenta konta po sa fanya ya kumbumoye. Apoli ai poli do la ngade ku itas no kwa do pa kwa na paka. Konta po na uteka go moto. No na fanya pede tawai just kilibai bali kai boto. Tia boto mango de ro pente kia la imoni. De epi tu sama fi pas ni no sabia sama brother ai fi pasa. Gado na usta fi pudati. Yo masa madia do ngare dalu tia mo pude na ugisa yo gisa ya changani bagili. Ye posta mi tamie taki. Anda sana fani bagili alais no to brother. No sa malu ku afanya pasa no bagi. Di bosi kore fa bedele speki sama ma ku no brother. De sansa de du chakaba. Mie lu kwa Facebook a de yon want to bus konde picking. Ta mai singis kufuga enta mangoto imi. Bagile si abi piki mutakianga piki on that no asanta I pasa to. Na konde korden king. Perden skin ta mai takia na manen mantama na frau gadu meke umanga mang. Ano meke manga mang. Ano meke umanga umang. Efu manga mai poi meke piki da bio meke umanga. Efu umanga mai poi meke piki da bio meke manga. There's no to bagile santa I pasa no ti abi piki mutakiange ya mueli futaki. Anda no den you kanenge brada. Ya ukoliere santa de do me pudeng. Tawa isinya digital mic piki boy tawa na kupatai de. Ishi no kwa rokta ni jebikia nya konde ni awe minister mu do anfati. Ya bitamang ai dengita ke mi ogoro ya ogowoko ma problem die so kuyeke amadi ja usape. Isata kipike fuwe do me sanda cha moni konda itekianga tanda yenyang. Isabe me fluke so kupoja itapode. Ate foto so kukide foto kimi piki so kali. Mana de santa wedu wo kwa monita pareti fasi
Witi pa oni nyoni, ma ite dengi taki ya ko fuyo ko ro. Ude maike Mustafa Sambi pede ma pede. Bala ute iro pa ye do metanya gonta pini ya iri bilanga ye. No ama non koli ya ukongudu. Bagiri. Eka wan shuti de. Ala nyambu punya. Ma ala taki no bungu taki. Ah, bom. Ik was de. Yes. Oké, dat ben de doe het. We komen terug op het eerste punt voor doe het. Loco. Asani. Awan fini lijn. Me begrijp om een je taki no. Asan na voor po. Maar if I go boom. I go boom. Ja. Cases het drop. Isabi. En je hebt ook mensen die moeten werken. Economie moet draaien. En dan langzamerhand, daarom aan regering hij doet hij niet one hit. De man zei ik op de man verschuiving was 9 uur. Agwa 11 uur. Mi en dat je naar verantwoordelijkheid voor wie. Omdat ik ga feesten uitbundig op een moment. Maar het kost ons weer 1,5 tot 2 maanden voor. Kom back at a positie de. Ik vraag je besan no bede. Sambe de apagua so fu den piki mu komoto boko gua foto so. Sanya bede tok, sambe de. Even na dansie. Mi hali de voorbeelden aan de festiviteiten die bij dit toch. Regering ook die toestemming. Het is gewoon een stukje verantwoordelijkheid. Sorry. Een stukje verantwoordelijkheid na PSAD. Want no de erbij gebaat, zeg maar, voor een beperking en passiva beperkende. Jij kan ermee leven, maar bijvoorbeeld als maar die kan de, ik zeg maar wat, die ook aan een casino of bij ook aan PSP toch naar meer avonddiensten die mij doen aan de zande, de manoman buoko, de manoman dai, kade ai ni restaurant asma be servering yang restaurant no mak gosi domo, dus asma de abi fu jou zo en hij vindt de money. Dus kijk, dat ding is breed. En daarom me na ik kabare eens aan de man je taki als het beter gaat moet je niet versoepelen. Je gaat moeten versoepelen. Je gaat rekening moeten houden met bepaalde zaken. Luku de mij. Taki no taki de mawani. Open lucht sani. Me kies een bericht taki de mij. Luku mogelijkheid voor open lucht festiviteiten dat de man kan organiseren. Deze aan de en weet ik veel. Dus maar je blijft modellen bekijken voor gona nieuw normaal. Ik van we kijken. Maar wie ik burgers, ze moet hebben eigen verantwoordelijkheid. Kijk, in Suriname draaien we geen testen als zodanig, maar in het buitenland. Zelf voetbal, de mij draait test, na dansie, discotheken, de mij daar om een test voor Lukutaki. Er is maar go. Van zijn besmettingsgraad die even in de plaats, de mij test allemaal de negatief kan, de man laat de man toe, maar toch kan het de man komen toe, dat de heer toesama die begonnen dansie besmet, zijn ze daar besmet, weet je. Dat de man probeert voor monitoren, dus aan alleen voor de man vinden we nu normaal voor kadai. Maar ik bedoel voor zijn niet no de, zij de met jou boko go bulu na pe en ja, mij sabi voor na you do. En voor jou kwasi bio, voor jou vijf jou bakken na bio druk zo. Ik weet niet. Even goed dat ik druk toe toch. Dus daarom ik heb ik een stukje verantwoordelijkheid voor nee na sleutel. Want if allemaal geen verantwoordelijkheid nemen op boko in grote getallen, dan was er geen probleem. Als je van zo'n privé dan zie je gewoon no toch. Hey, maar ik weet niet hoe nee, voestou no sabi, de op de hoogte, maar au, mijn privé dansje holly. De holly toch? Bagi de lei nee, meneer lei no, maar dat je zegt weer lei de holly toch? En je begrijpt ook dat je de bom vol. Maar is gezellig. Maar Asani, make ook de verantwoordelijkheid. En minder gaan praten over alsof Samai Dusani Fusefi.
Ik de regering doet sani fu sevi. Mia sabi so tu voor die la regering venen fu. Doe alsof. Isabel me monya regering lasi tu. Anga hi corona san ya fa regering de nyamya fa money san. Isabel me money de lasi tu. Bika de so me mani be orga dansi san yang ala de source san. Ya me belasting regering lasi de. Da mo be de regering op de dive en belasting money de mai go pai kai de maar no me privé dansi holy. Per regering te de dansi de be holy normal. Wi so apiki belasting me ogwenya kas. Dat taigi mi so tu voor de regering abine voor leina mo se evitaki. Corona, de corona cijfer is stijg en ik weet ik veel. Bika om men voor de bedrijven cijfer, de mij actiebelasting inmindering naar de regering. Bika de man hij daai, de man hij gezeri. Hij raakt de regering toe. Dus daarom ben ik met taki. Denk even goed na wanneer we met bepaalde argumenten komen. Je begrijpt niet toch? Laten we goed nadenken. Zo toe voor die regering abining. En de regering aan een voordeel niet. Maar mensen zitten gewoon, zeker op Facebook, en de mij dat je mensen niet alsof de regering abi voordeel nee, gaan die dat die meke de man pagwa die en dat die meke de man kon cijfer verhoog bakken besmettingen verhoog bakken aan deze soort zaken. De regering heeft geen enkel voordeel aan hoor. Laat me je dat uitleggen. En mino denk aan de regering ja donzo. Futaki. De man doet alsof. Dan. De man saptaki de man beka opasani. De man saptaki de bekan. Pool. Bijvoorbeeld. De uitkering. Die de man. Gi. Ik heb man taki de man gi een aantal sama. Money. Belastingkorting aan bedrijven. Want de man heeft draai vanwege corona. De regering lauw. Ja toch? Nee, maar de regering na lauw. Dan de regering probeert voor gia informatie. En probeer voor takje even teken een stukje verantwoordelijkheid ook toe. Dat we vinden middenweg dat we zo snel als mogelijk terugkeren naar het normale. En stapsvoet de man niet push dat die. Maar vaak genoeg begrijpen we dat niet. En we pakken dat verkeerd op. En we zien dat verkeerd ook. En dan, we hebben ja, zo toesani leg uit. En dan heb je stories aan. Sorry. Zij doen het takkie ook toe. Ja, toch, voor de roofovervallen hadden we al hier aangekaart. Taki IP. En IP heb je ook toe. Natuurlijk, Uzi Amoxi, bij Abiwan Takianga, de commandanten ving, voor op korpspolities aan Konde, korpspolities Suriname. Natuurlijk ook toen maar Abitaki anga Askotu, de Skotu Zevi. Maar daarnaast ook toe, dat de man kon aan een plan van aanpak. Ja, voor bestrijding criminaliteit. De man kwam aan bepaalde operaties. Want we zien die jongens opereren flink, man. Alla zo toe roofovervallen. Aboykai wafde, zo Brokopondo. Zelfs hier in de stad. En het zijn grote bedragen, zijn de maïgwangaring. En natuurlijk dan moet de politie op scherp zijn. Skotum de echt op scherp. En ja, preventie. Ja. En ja, snelle aanhouding. En daarom ook toe, ik heb burger, daar komt weer zo'n verantwoordelijkheid voor wie? Ik heb burger, ik heb gemeenschap. We ondersteunen niet. Dat elke actie, alles aan die je ziet, het duidt aan tapwang, sandi, no zo ik correct. Dat je alarmeert daarover. En dat die nee, kibis maar go toe. Want vaak genoeg, en niet de blok we sap de man. Vaak genoeg, we merken ons aan ten minste op. En dan moeten we rapporteren aan de politie. En dat is dan maar, akadai to je nek slak ook toe. Weet je.
Dus we moeten samenwerken ook toe uitdagend moment ja, wat de criminaliteit betreft. En dat je doet alles eraan ja. Hoe vind je criminaliteit? Want we staan wat aantal gevallen de. De gevallen de behoorlijk. Is ie? We zien vast koud. Ook wat hangen. Ja, de maar je doet wat aanhoudingen ook toe. Aanhouding de. Isabi. Maar hij voelt veel. Hij voelt veel. En ook toe de tactieken die de mij gebruikt. Soms dan de mij de ke scout toe. Dan gaat aan ik massa mij jij niet pe auto pech gaan halen zo doen ze niet. Dus natuurlijk we moeten ook voorzichtig zijn. Hij niet konde no. En dat ook toe je hebt scout toe. Hij niet awoko die de probeer voor doen. Voor toch de man kan go achter den abania zo aan. Eigenlijk ik kan go alvast nou af den gesprek samen met je. En later me kon terug ook toe tapatoli voor den fake news die ik kon tapa boeken no. Ja, daar wil ik ingaan daarop. En dan moet ik beginnen. Even zien. Minister voor Regionale Ontwikkeling. Gesprek dat we hebben aan een voorlichting dienstving. En dan wil ik even over een bezoek die abetjai naar een westelijk deel van Sarakonde. En dat naar Saramaka, Koroni en Anikeri. 12 minuten en een half 2. Dan bericht met op 8788 547 7888 547. Morgen. A trip de go eigenlijk isabi sider de wanneer minister kon je go met kennis in de verschillende districten. En dat bij de abigi, maar is af van COVID, nou we horen even, tel ik nou dat nee, ondanks COVID de ete, maar we komen voor contact in de district naar de bevolking, want is ab regionale ontwikkeling en sport, alle de DC's, even doen daaronder. Dus dat nee, een werkbezoek en een kennismakingsbezoek. Voor ons begin zo, dan we begin naar Saramaka. En we doordraaien naar ontvangstschrift bij de mooi, maar we zitten behalve ding pluspunten, minpunten D. En vaak u denk ik voor pak vooral de eigen abrana voor recommand, de ambtenaren voor vaak u denk ik voor pak apistorie. We gaan de DC, het ministerie naar de DC met afspraak dat de voeren recommand, de verschillende commissariaten. Met is dat bepaalde stichtingen, bepaalde bonden, is zoeken recommand. Weet je, met de linde uit en ook toen af de knelpunten die de DC-chari of de recommandchar kon afvissen, dat kan bevordering vraagstuk. Dat bijvoorbeeld de 15, 20 jaar in dienst en dan vinden we een bevordering terwijl ze maar die kon IT of maar die continue ik vind een bevordering voor dat ding en dat die moest ook dus maar en natuurlijk nou die motiverend zijn en beloof dus maar dat kon ook op de story dat die togo bakat naar Paramaribo en zou ook een begrijp doen dat corruptie is belangrijk vooral in Nunikeri wat die story dat van Israël potent dat nou dat is een probleem sa ADC haal aan
adisi sap soort stappen amos volgen. Te as meer dat corruptie de in spel as sabi de stappen die amos volgen binnen het ministerie ja die interne controle voor check luko if sanines meer boom fadem check des door dat en te ade so vast na ik kan abrago na een klad onderzoek en adisi de wel bekend dus en dat alla de DC sabi zo te stappen de mus volgen. Mooi. Wat denk echt die motiveren toe een probleem na van weinig middelen en iedereen nu keren een beetje va denks maar soort oplossing die contrabe tot dat deze abna fritak met onderzoek lopen maar wat dan haring gemoren varen. Ja dus vanaf het begin bepaalde de DC te kwam ligi kas abra. Trouwens, teki ma amoni weinig. En je begrijpt dat alle lezen even je giet een injectie. En bijna een pai man. Dus de regering sabba probleem dat hij. En utak nanga de DC met de hori even door. Ik kon lukken even usa giet een bumbu injectie. Met nanga injectie met bedoeld dat. Want tussentijd ze begroting even op kunnen gelegenheid dat hij voor dienen in zodat hij kan vinden wat money in de districtsfonds. Want ik kan doen zo voor maar if je naar money in no man begin next en je bepaalde de DC's die naar no one koprosinsi zelf if them denken de doen een beroep op het ministerie en je begrijpt na een decentralisatiebeleid aan Europa dus we moeten dus echt gaan zitten kijken voor Luko dan gaan regering natuurlijk samen van we los op dat vraagstuk die zit ook de DC kiest toch wel wat middelen in de districtsfonds. Na ministerie, no de regionale ontwikkeling, maar na sportbeleid, daarna de onder je school toe, va je pak na pistori dat die want we zien dat bovenvoer ding gebouwen, vooral aan ding mis, we zien dat aan het bemoedig gebruik zwembad. Schrijf no contact wat chilling res aan go in voor swing. Va pistori dat doen. Volgens mij go abra na sportori. Aangezien ik hala sports aan mi wan van president ik wan feliciteer als Rana Nazi dan een geweldig job die aan nacho team voor Rana pot neer die Rana uno kamp staan nou begint ook over de problemen terwijl de boy ligeri tapaveld dus en ik denk dat de besabi dat Rana napa de baka dus van deze plaats uit me feliciteer als Rana gemeenschap. En dan we gaan terug naar de historie van Nikeri, naar de verschillende sportaccommodatie. Maar de problemen zijn ook ontdekt naar Nikeri, naar onderhoudsvraagstuk. Dus zijn echt voor de zwembad, de verschillende presidenten voor de sport. Maar je ziet ook door de jaren heen, die zijn nog onderhoud. En natuurlijk, je kan niet zo. Eerste sani sa uwan luku na pe as de sportaccommodatie die inderdaad na het terrein voor sport heeft na tapa terrein voor sport. Baka dati de smas refi konanga een plan, een concept bij de lever in na de lever in na directeur ook toe de een concept. Pe de no kon alleen na een probleem, de no sorry een probleem, maar de kon ook toe na een plan voor aanpak, van ook aanpakken heel snel aan. En ADC is bekend na een probleem dat zelf president op de hoogte en net van betaken eerder naar een interview dat we zullen het aanpakken, moeten aanpakken. Ja, woord van de minister, we zullen het aanpakken en we pakken werkelijk aan. One trip vindt u gona safe wakai en ade ook toe na in Rokomakandra na OWMCP. En van apistoor dat die stond, want na omengsma en de echt zo bekend over naar waterschappen. Is dat ook een apistorie dat doet, die Lukuma en Hakim. Dus eigenlijk inderdaad, we hier abra awakai, pompu broko, wakai me functioneer, alla soort sanje hier in Paramaribo. Dus de problemen die bekend, maar abeboen het ministerie, bij waterschappen efado. Voor oriënteren schreef ik luku fa aigo en inderdaad ook go en u ziet ook voor de pompu bij een ami want tak one mo ebroko en no if na treating you know hier klachten zo voor maar te alleen bigi
Ayoshi tak nee, no na alleen ting en jere kragi zo voor. Maar te 3 ting. Dat je begrijpt dat een quarantainkanaal moet pompen aan water go verder naar die verschillende polders, zodat een inside proces kan vinden. En if one pompen no more, je begrijpt dat maar doe Euroko sa voor pompen eigenlijk moest doen. En dat betekent dat een pakje aan om Euroko met zo snel als mogelijk hoe zit dat historie dat ik want dadelijk even als het ding je begrijpt de 3 dingen dat de boeren ook doen de tori op de verschillende rijstvelden en je hier een probleem ja en dan gaan we dan hier alarmbel dus vandaar dat ik van die schrijf goshi ik begrijp hem beter en ik denk dat de regering de bekend en ik denk dat de in planning voor pakken aan. Dus nou was aan die jogo na gelijk tekuro op taping? Natuurlijk. Mooi. Lekker mooi wan. Apuasan het is dat iwan lubi jideng sma na westelijk gedeelte van en ook toe naar Paramaribo toe kotak alasri. Want ROS na heer Sranam ding abi ching anu dus adai. Nou, someone libi of someone taki alvast na anikeri bevolking, Saramaka, Coroni. We bedanken voor haar ontvangst. Abe mooi. En ook toen ik merk op vanaf Saramaka je ziet dat anikeri dat de hoor het district de netjes akring. En nu gaan ik dit dan horen in Sodoro en dan een voorbeeld die de overige districten zijn niet doen zo mooi. Dat ik de luku, dat de westelijke districten doen, de eigen om het schoonhouden voor het district. Ik dit teken over en ik keer in Saramaka corona. Oké, dat bij de minister Gracia Emmanuel voor regionale ontwikkeling en sport. Die taki aba bezoek ving die abetjai gwena se voor Western voor ikone en dat na Saramaka, Coroni, Anganikeri. En natuurlijk belangrijk zijn die aanhalen aan. Ja, zeker een probleem voor de ambtenaren, overtollige ambtenaren. Ja, eigenlijk aan hoofdpijn die niet alleen de districten, maar zeker ook toen hij in Paramaribo ja IP en de commissariaten wang tapo om ministeries. Dus het blijft gewoon een hoofdpijn. En natuurlijk, wat oplossing kon je de bataki. We zien een probleem of een hoofdpijn. Je moet een oplossing daarvoor kunnen vinden. En die oplossing moet komen. Weet je. Natuurlijk, ik heb altijd dat ik heb niet het gevoel dat die vakbeweging echt een mee naar een oplossen voor een vraagstuk. Ja, 1, 2, maar ook door regeringen naar de allemaal zo serieus voor losse probleem ja op of unai abia dekjati voor doen. Isabi asana mentaliteit sani oké, politiek desma moet vinden we ook dat begrijp ik natuurlijk. Werkgelegenheid moet dit. Maar als het echt allemaal moet bij de overheid, dan hebben we echt een probleem. Dus dat moeten we wel bekijken. Zie? Dus dan hebben we een probleem. Daarom heb ik altijd de mij voor investeren in een particuliere sector. Verhogen voor producties en allerlei soort zanden. En dat gaat maken dat een werkgelegenheid, een verschuiving voor overheid naar een particuliere sector. Je ziet? Maar hij heeft al een probleem. Dat sowieso. Ook toe capaciteit 1, 2, ook toe pistolie voor een budget die den commissariaten hebben. Een decentralisatie eigenlijk. Dit was aan die we onderschat omdat die luku om een problemen, om een fuka, om een spijder die de zeker en niet de woonwijken, en niet de buurten, en niet de resorten. Dus aan de nobel abi voor de even sinds je zet a decentralisatie in
Ja, bezet boem in en de sambe waka boem. Er waren bepaalde problemen, geen problemen anno 2021. Wanneer nog steeds Evram zegt dat de man go poe doti en sanimu komoto namo na owe te apasi voor desma na goede zorg wegboko na namo na owe amu komoto, dan zijn we niet gedecentraliseerd en dan wat we gaan probleem met het. Ja, minister of deze, sorry, voor maar weinig of deze voor para, moest je de wakita minister voor OE voor zijn machine jeng, dan zijn we nog niet gedecentraliseerd. Tenminste, die dingen zijn die basisdingen die elk commissariaat zou moeten hebben voor dat je de mama die a district, de mama die a resort. En dat de mama abia budget toe voor mij doe de sande. Dus was hij nog heel ver van huis, moet ik zeggen, wat betreft die centralisatie. Want go lugu olanga. Isabi, dus mij klagen voor verschillende buurten, daarna passie, daarna kimpesi, daarna disi. En constant alles aan in owe. Ik bedoel, waarvoor zijn die commissariaten? Een weekend die passen was mij. Als ze heeft bagri, maar voor zande deze. En voor alle deze bijna teita kenga dia boko siko taki una money. Dat voor sang deze de precies neem dat nee. Awan steengoede vraag stel. Natuurlijk, onze organen, structuur is zo opgebouwd, maar het zijn wel deze zonder tanden even na een model ja woko. Ik heb bella deze taki min bel owe. I bel owe na disi, owe na dati, of owe moet je pitin districten. We schieten niet op toch jongens. Dus a beleid regeren jij daar. Het moet wel in termijnen of in de loop der jaren verandering brengen in een situatie die jij niet taki. Zorg ervoor dat alle de commissariaten na verdiencapaciteit binnen de resorten de 2 ook toe dat de man abis de sani bijvoorbeeld onderhouden voor de pensie, vuil ophaal, onderhouden voor bepaalde binnenweegangen. Vanuit de commissariaten vindt dat de sani mee man doet. Want het zijn reguliere zaken. En de centrale overheid, dat ministerie op zich, om het zo te zeggen, bij wijze van praten. Na veel boek weet je, maar op resortniveau, een resortleider of een RR moet nakigwa commissariaat en directe oplossing man komt op commissariaat de asan no moet go lang dat jij gwa hoofdkantoor op Namenstraat. Dat is een probleem. We hebben te lange lijnen binnen de overheidsstructuren. Die dingen zijn niet dicht bij huis. Beslissingen kunnen niet genomen worden in die zin dat die direct zijn niet moeten uitvoerbaar. Soms RR van de mij kiede RR de nai woko zo en hij woko toe. Dat mi de één zo en hij woko zo en als je don't take money. Dat mi sabi. Maar soms ja bitawan je meke mooi die godo chaman do ik van structuur dat je man go naar deze voor go te gaan deze voor lugu de mogelijkheden. Wat kunnen we doen voor die mensen? Welke oplossingen kunnen we aandragen? Maar ten einde deze dat je maar isap dat je una monitor, una materiaal to. No bella OER F de man wani. Begrijp je? Dan is dat echt een probleem. Dus eigenlijk, minister Gracia praat over de commissariaten van injectie. Natuurlijk, ik begrijp die minister, want ammonia de na injectie na is dat ding. Maar het moet wel een duurzame karakter hebben. Er die capaciteit voor de resorten, voor de commissariaten moet de van die mogelijkheden, de missie aan minister voor TCT, de mij mogelijkheden voor trainen deze, voor bespreken, voor mogelijkheden, voor putten uit
ook toen de mij verdient uit dat toerisme sector. Maar die dingen moeten niet alleen maar, die gelden moeten niet alleen maar naar die centrale overheid. Bijvoorbeeld, meer bepaalde zijn vermakkelijkheid. Ja? Soms bepaalde zijn niet de man pai voor kaita volgens mij. Hij komt naar de centrale overheid. Maar bijvoorbeeld, als je orga in die para. Als je orga amongo, maar na foto de mij kopaya belasting en dan moet je go in je kas, een centrale kas. Even naar bien verkeerd, corrigeer me. Maar dat zou ook moeten helpen aan je kas van district. Want dan heb je vermakelijkheid, Holly. Je begrijpt me? Dus we moeten nog heel veel doen, hoor. Boven hoe moet doen, naar mijn mening. Kinta gaan bagili. Hallo. Ik ga bagili, Fego. Vente. Ano vente na Eugène. Eugène. Ja, maar gersa stemmen. Ja, akang. Ai, ben retori. Sorry, hoor. Dat me kari vente. No, spa, no, brother, tuto. Maar sami ataki potap apenche tapa iko dat yo. Dat alasan non gona owi wansana sani bepaalde district dat de mij hoorde district na baka. En dat teresma alle de DC moest creëren san fu enemoni if wansane organiseer drapen. Dat is maar moest enemoni fu los de probleem of fu drapen. Maar always refine wa lust zani wa na wa herkondre drape wa regeren en in bepaalde politiek partij. Altijd de maar wan owe. Want drapa hermoni fusrana elolo. Dus dat me wel lachen uit dat jonge boy. Ik jou een paar kona festi. Dat de begin maka arki dan gaan dem. Owe moest lus want to sani wie de DC dat de DC heeft op de schrijf. En de maka creëer. Ook to inkomsten die de maar schrijven voor de malus de maar eigen probleem op. Maar owe no doen. Wat er moet je was aan mi ervaren mi sabe drape amonelo fusrana. Maar zorgu dat je alle de partijen te een groep van die alle de partijen moet sabe dat je asamos de wisselvallig if you de minister voor owe dat want regeren in oma de minister voor owe moro. Want mi ab mi denk to famika ontwikkel owe toe. Dat mi o chakafisi go fara moro brada dat je dan gaan is chakafisi. Oké, thank you Eugène. Ai, lobby. Ja, natuurlijk met kies bijval voor Eugène. En inderdaad allemaal lid die eigenlijk de locatori boom. Openbare werken mag bestaan. Wat grote werkzaamheden, grote contracten, infrastructurele werken en alles aan dat. Daarvoor moet openbare werken er zijn. Maar te weten dat aba budget kan die de mij make vrij gide man voor bij machines voor OW sani riolering en dat. Maak het vrij voor die districtscommissarissen. Even in bij wijze van praten hoor. 10 kolken suiker. Nateken nabij 5 dat ik op ja OWAP. Wat Marowijnen heeft niet. Para heeft niet. Koop voor die districten en make de man beheerders aan dappen. Je begrijpt? Maar wanneer het gaat om een grote infrastructurele werken, bouwkie moet bouwen en jakonjanga dat ik begrijp het. OW moet er zijn voor die aansturing, kan de deskundigen doen dat en weet je, geen probleem. Maar ik van de man, OW abi van de kaing aan het tractor. Kijk hem de machine die de mij ook kan de machine sa de mij die kigoto en ala die soort zanden. Nee, koop voor die commissariaten en met de maar en de maar behering al zodanig. Want bijvoorbeeld de luku aini groot Paramaribo OWD dat soms des mij confused. Wat moet commissariaat Paramaribo Noordoost en Paramaribo Zuidoost doen? Maar hoe zou dat gedeelte van regulier onderhoud moeten laten voor bijvoorbeeld die commissariaten naar mijn mening. Je begrijpt? En zo ook alle overige districten. De man de equipt genoeg voor de man doet de reguliere onderhoud. Dat is waarvoor ik pleit. En natuurlijk nieuwe zaken, ontwikkelen van nieuwe zaken. Ik heb bij Wizi een commissariaat, een idee voor een nieuw woningbouwproject.
En goedkeuring, afstemming aan openbare werken, luku alasani, apesi, boom, de bouwtekeningen, welke voorwaarden. Isabi de soort van dat OW op nationaal niveau en bekijk deze aan de. En natuurlijk dat verder, dat budget en make vrij die lokaal bestuur. In deze commissariaat voor de of de mij doe hier voorbereidend werk en het wordt goedgekeurd door de regering of de Nationale Assemblée. Kinta kan bagri, hallo. Ik wat u zegt. Daar zijn we achter toch, chef. Het bepaalde dingen van het land. Die mensen moeten hun geld krijgen om daarin dingen te doen, toch? Daar zijn het probleem in het land zoveel. Ieder district moet zijn eigen dingen hebben om... We kunnen niet direct alleen melden dat ik heb dit nodig, toch? Moet gedaan worden. Ja. Daarom zijn we achter in Suriname hier, toch? Hier. Dat zijn die dingen, toch? Ik blijf je luisteren. Ik luister wat je zegt. Je hebt gelijk, hoor. Alafasi, thank you. Ja, yes. Ja, dat is dat aangeven. Ja. Abon, ai lobby. Ja, dus inderdaad, dat begin maar even taki. Alla district moet kiezen aan voeman doen zani. Als ik even para ja pere mame kwanga oké, we hebben discussie on stafas aan de voor desma je holy wintipre. En soms klagen we en we liggen constant. Maar voor ons aan je holy, het is mogelijkheden zoeken naar inkomsten ja district voor ook. Isabi. Dan akangi alasande man kan creëren een model taki ko lukuno bijvoorbeeld in jala district voor de man taki alamung je hebt een belasting epai voor haalvuil op. Van 5 SRD per maand. Elk huishouden moet dat betalen. Het moet kunnen. Want hij niet aan konde. Hoe het je zo naar lanti. Maar na burger en haar gemeenschap draait op. Gidezani en alle belastingmiddelen die in. En zover als je wil komen, ja voorbeeld voor afvermakelijkheidsbelasting. De mij hoor een party aan wie dat de mij hoor een party als die balwini of uzang. Nee, de man stel die kijkt daar, de mij qua foto, de mij kopij belasting, a foto ja, en hij go lang in je centrale kas. En dat wordt niet meer gekeken, er wordt niet meer naar gekeken voor dat je oké, nee, de tendentia. Nou, Gimarwijnen de BD en ze hebben opgebracht 100.000 en die 100.000 gaat naar het districtsfonds van Marwijnen. Nee, hij gaat naar centrale kas. Maar het zou toch anders moeten zijn? Ik begrijp dat met. Dus, wat dat betreft veranderen moet kwijt. Veranderen moet kwijt zodat de resorten, de districten, kan doen de woken morbong. En omdat een gap tussen gemeenschap en districtsbestuur more pikin dan een centrale overheid. Is die apache langa tumisi? Als je van mij dat je de gona deze, dat bijna janga deze, je sidon kutu ga lancha foto. Bika gleze is even normaal doen noti. Dat is gona de tuma usdon kutu ga lancha dat je de man hij ju money bia, nabi money. Us de wacht maar terwijl ik van taki de zania zo kan je want doen die bij met jij moniko en aan de andere kant ook toe aan money je kwam je centrale kas dat abe me verdeel zodanig dat je district kan je doen eigisani de man ook kan je teken luku af de mahalen aan maar zijn belangrijke dingen van genoeg nee tak abade sani a politiek se vind je p ook toe aan je hisani. Want de mij keurig gaan begroten voor openbare werken goed, dan staat er miljoenen daarbij. Maar hoeveel gaat naar de districten? De man met paardje duidelijk met jou zien en met jou money go naar het district. Toe voor zeker de en doe de zani. Maar de mij keurig gaan begroten voor openbare werken goed met miljoenen. Maar wat hebben de districten daaraan? Je begrijpt niet toch? Dat niet duidelijk. Maar laat jullie laatst nog bijvoorbeeld de man, de districtsplan gogi aan minister voor regionale ontwikkeling. En dat moet verder opgenomen worden. En niet begroting. Dus ik denk dat we hebben ook weten.
Fuseka sani potitata eke famude. Midakikaba OW mag voor mij bestaan, maar dan gaat het echt om grote infrastructurele projecten, projecten die moet doen, die hebben een nationale karakter en de soort sande. Maar zeker op districtenniveau, de mannen kiezen de middelen genoeg en abi ook toe de inkomstenmogelijkheden en dat de makai daai. Bevoegdheid de mama bien. En ik praat, kijk, te weten about decentralisatie. Vaak denken mensen dat het iets nieuws is. En dan nieuws aan ja, decentralisatie sinds de jaren 80. De manier dat je about decentralisatie zijn. En kijk waar we zijn. Maar kan je echt zeggen dat we echt gedecentraliseerd zijn? Nee, dat kan je niet zeggen. Gelet op afasi fasani e pete. Gelet op afasi fasani e gwete. Dan kan je dat niet zeggen. Wanneer een DC moet bellen naar die minister van OW voor actie van machine voor koye die wan goto. Nee, dat zijn we niet gedecentraliseerd. Wat deden we al die jaren van 1980 tot 2020? Dat is niet nou. Waka boeke van waka toch? Ja, DC voor ma wina me kabwede. Ten a minister voor Defensie zijn het teke materiaal voor een nationaal leger voor Tjaiko Pocha foto. Baba, deze voor ma wina e kabwede. Bikabe, veno je piading machine voor de Soe dat die man hoe dat je dat geval mo. APC heeft nou een stukje voor. Ik weet niet hoe het zo denken in dit land. We praten over decentraliseren, maar je hebt bepaalde beleidsmakers die de man denken meer aan centraliseren in plaats van decentraliseren. Want, hoe is het even? Het zijn zaken van bijvoorbeeld het nationaal leger. Ik weet dat je het zo. Maar, een nationaal leger heb je een basis aan Nikeri. Heb je basis, als ik het goed heb, naar Marouwijnen. Abi basis volgens mij Brokopondo ze ook toe. Maar dan moet je goed equipped ook toe. En dan moet je anga zodat die camion wan toe goni. Maar dan heb je bunkers ook toe in die gebieden ja. En dan heb je ook toe materiaal voor in geval nou toe de voor jepi en gemeenschap ook toe. Dan kan je niet als minister dat je go poeders aan de Tjaiko Pocha foto bijvoorbeeld. Op alle fronten moet er gedecentraliseerd worden, naar mijn mening. En in die algemene zin, of we via een minister voor regionale ontwikkeling, hoe moet decentraliseren? Nee, op alle fronten nogmaals. Dus daarom ben ik de mangatori tagi het nationaal leger, minister Matura, zijn het een machine die bij Jamongo Chai qua foto en weet ik veel. Meneer, vind ik correct van minister. Omdat wanneer we praten over decentraliseren, dan moeten we ons best doen voor inderdaad we stoot aan die af en we geven een mandaat, we bekijken mogelijkheden aan de districten dat de sevi door een dusdanig niveau dat de sevi kan handelen aan die af, dat na zo'n groter plaatje wordt besproken aan die Paramaribo. Maar nee niet, de districten deze moet afjatangen de voor bepaalde zijn jij zei kapoe. Je begrijpt me. Ik moet even bepalen zoals aan die Sikona Makia. Niet eens aan deze man kon in voor je PCK Siko start op een je eigen resort. Atja minister onderwijs probleem met de. Maar dan kan jij ook om wat simpele sani. Kimia Siko jali en ala de zande. Echt simpel. Simpel. Lau sani. Wisi wasi sani bepaalde man biotaki. Je begrijpt me. Kita kan bagili, hallo. Cool, Jess, man. Welkom. Cool. 5-star weekend. Laat ik ken een fasie, maar ago mooi pas mooi. Angala barca se ficou subir kampioen beta gita takala pede ma wini no. Ja, de maar pe mooi, maar ano be makkelijk. Nee, lupa pe, ano be makkelijk. Maar tak de maar koffie ne man, Griezmann e kill even. Ai, maar leuk. Ja, maar leuk. Aha. Aki to is aan taki isha corona sa sambe taki tok. Yeshi awani krem bakao. Minister bige klaka ka warfan.
Mi fenta ki tak bagili. De mamu woko enkele fa feira be woko. Kei hard wisi sama wani klaka. Klaka gwe fi ma hosak. Desma na koson tait fu de luku. Dus mi FNET luku asanisa a futsal technology fa de carte mandati. Luku sanat mbeki shane moy magwe. Sanito. Stuttgart. Ja, to Stuttgart. Anga ta sama cha ala de sande cha astata rector. Ala de sande cha forwarding kwa de sama to man. Ja, dat ja toe. Mon kap di shidati manawi a o kwanga de sanya petaki. De ma sesa ski kona assistant de ma krier taki mon kap hand sanitizer a de sajo mu kobro ki ko to e cha sa na gwa rector. Sa de sama ya so de sa na sama ya beli for me critic ta pasanya peka. Sa de sama mo ofende. De ofende taki wa no luko de ganda ta se ofende taki asanja bundi shidati. Ala de sande cha wa hi forwarding nya system fu ya. Ai, mi fenere wan luko fa de sama gwasta cha bakadi de man gwasta na rector na sande de sama komoto ko bulle go fi pa gwa kon war fante de man be ko to lockdown fa de na fe de ma mu luk boy va ge tam de ka go ta buta so le sha gim la fu unko ya ala sanito na wenke libi sama se criere on de man de ke me sa rector ko un kadu me ka go ta pe ke fa de fu cha yo sefi e como te digo, y te quiero me solto o cotica o dala. Van nasa rector, de abi vrouwen rector, de abi kinder rector. Ala de sande, no imata kanga. Luko fa de pikin no tanga fukweki no. Na la de sande cha e creer de problem adema au sefi libisama e creer o mesani sai cobre ku sefi later anyandi system. Ja, sabe fu mana rector de. Ja, toch? Ona die kan jij de man rechten. Ja, tuurlijk, alles maar bij rechten doen. Niet dat die mensen rechten, maar voor ja, toch, maar een man is een mens, dus ik bedoel. Die wil je die voor vrouwen speciaal, en kinderen speciaal. Dus laat me zeggen dat ik dat ik heb die waarin kan je alibi. Zanga no dat daar heeft, wil ik ook iedereen meer want dat daar man die als heeft. Ama zeggen tegen dat je ama go entete nyama ya aksenta ke fungo ke aspoiti ka dem tayama taki ai nyama itagem taki e tu e falete ama ike data em tayama taki madam taye tu e fal nyama taki ya ai luku e fa ete wante be working disi dati em tayama taki madade so to mai ke ya se ja farwaren ka wa ke fnya ke abo folken ko ne shi taki e assisting ka wo ko mi tayama tem tayama taki luku ala samai de furuto en samai de ka da mina go ko me da fu bo su ko ande sitaki fu gong en na taki fu taki fu tom taki yam sikimo da fu sikai go da la mai de gweto da we belina manga popline ja to da fien ke data den kito en taki bo ya sanya so ga du muta fu gi we ja na to en ata fu we die takabe na ta mahale ansonet luku falide be abi ko asaya ka mi te de dal okto bagelo ki taka kili bi luko la ngawe taki o fara sanya so e fu de mai ali kiuto de ma uteke wo ko fasane wata be wa ali de mas donc ada ibo sitake de ma bigi party ba bal de machine gwa de ade recte ke fa we taki aka gwa de ade district commissaires taki e de ma be bigi teke wo ko fasane ma e saki de ma na wo ko nga model de on na o we ala de moni fu sana igo adaram alara kere sa go babal de man effectif fene o wi I want look a problem for winti wai bagili if na resort point of one me the resort ale cha point ta ku kwa bebe na a commissariat ja wang BO kantoor job ja to if na de ma bebe abi ata seka fu taki o abi o machine o abi o san iden ka a problem for winti wai de do de so one de ma sabe a problem presisto ma aksi normal a mete fasa bien kanya ma sabi ni tese amai em winti wai ma sabi ma de sama je wo ko na reso sabi persista na problem pape wadro de maka pake an erder ma de mana yo ko fo kasa sande de mana sta mo mustam gide de machine bia ye so me wa kali tombo tu no me wa paki botu ele praise ya tani di bedeta de wa mu kali de pe contact ka serdi de mana ka mi ko sha sanye ke
process no de to abransi anga wande to maya be jaite to de ma be jai ni rakeren ka ma na de ma be leader no asanto anga abransi leader e fa fi ali ane tanya go pick so mo bete to bia me system mo ya man Algo. ya da be ta ka go mo abu go tu pa we takia ala de sandi we takia de ma should have ka de ma na da ide ala ana yu wan kwanga de so tu programa ya o men so tu man nya ala sama sai ni fer critique ne de mana iteke fu abo folkens grupo sa abo folkens SG ya na istemo na okoli ya ma anda da staki de mana ko fu de TV de go luko fa bordo we wo kwa pe bia mo so busani de no da avec ne sa awan dan Tesco da model so tu sa jama amai se kana pe maya yen naksa mane kwa fesima de sansa de taki anga ama igi moni sa mai kishi ama taki ama ise chapta nga sponsor anga de wafe saide de tanko ni mandi beja fesi abe denke kama datu anta kama idenke sanifu kwa fesi fa ko aso wani shi de minister wo ko tu ama adira ko won mekeda minister wo ko sa no piki moni de mai kibia ano kimoni de mai asanya duwe wani si me du dat belangrijk non taki na duwe wani to ga du me du wana du wani shito kana ko mo itaki ko nda significa ko afale dambe hala pentia sene be taki no kane de sama isolanga ijanga programa ya ka we taki fa prices ani de walde ne kwanga o meso tu moi project adisanga so isiwa 8 for de zanika noiti madema ikwanga o men president se fitaki fliganda brigade di sidati ko mo itoli ko noiti de sani na iwoko desanya wanyu wanisha 8 for man watu efi ai ude me yanga de mafunya me apela watana de makriere ma me kede man kriere santo we shitake ai we shipiki so farandere wata wayalika amoni mu kosona tu masamudo sana ya sawabi ya so fudu kai fa we taki de commissariat ya me kede pokline digego wa pokline edikide goto me ke papa de machine de guardere so que de commissariat ni ko staki ayo de mai du wasani ta we beri changa de mama nexa ko na ko de dinko ana imoito no maya isi take me ko amoito take de price musaka e na mo no shude lo ko take ai moni mukom da we de grafu chala ma de gwe anto paki bo to di bedeta de afa fa tak ku shifa lo ko pechade asama di na ifa di no apiki 500 fa mo ni lo tama wana bo dure ya de sama de bai no lo ko de ta ko ya so tebi de ma poi bai de ya so bia ino ma bai e ta ka di 1 kilo for in by 1 kilo na 100 stock volume da ke shi a jar of take 1 kilo stock SRD Paweli at the Sunday na de fornance for good self water na ya do munya okay no ko to ba gili ko fa na da sen jape no me spend one day up to 100 SRD babo fa fu start on patu vadi o mene yo ya 200 SRD fi munya me fi de 100 SRD kaba ye kisi 500 imali bido enfanement no tin dan kisa president minister ala de madena bofa darte kanga anga chawadusu de ana le chawadusu de mana ili bi freino da westa me poti de manda de mai shwe ke kiko te de mas don kan ke kik de mai shwe ya na tabe mi da hidrater ba okay Kenny te gang cool ja malo okay zet yes okay altijd Kenny lichting ati en ja dat die de nodig. Dus inderdaad, ik heb aan het bewegen met dit op veld. Ik heb bewegen dit op veld. En natuurlijk met dat altijd dat ik me heb begrip. Me begrijp dat de middelen uit de al zodanig. Maar laten we nieuwe modellen inzetten. Meke a centraliseren voor zijn no de a owe ke va de chokode. Da owe bali jaar in jaar uit de nadisi of de moli die ik moet Noordoost helpen, ik moet Zuidwest helpen. Je hoeft ze niet te helpen. Als regering nemen jullie dat beleid. Met dat beleid zodanig dat je de commissariaten versterkt. De man jij niet de resort naar de man naar de korte lijnen met de mij doe. Regulier onderhoud noemen de ministerie voor openbare werken. Met ja de commissariaten.
Ja, en als de regering moet dat we kwamen woningbouw projecten dat OE zetten uit. OE maken de tekening, OE dat je oké, die is naar de model also die we bouwen, weet ik veel. Dat je wij zijn toe, die maar wij naar doen even naar aannemer direct op paai of naar aannemer vanuit maar wij zijn even gewoon aanbesteding en weet ik veel. Dan wordt het aangestuurd gewoon. Maar mensen moet tot op poa OE. Laten we serieus gaan decentraliseren. Laten we dat doen 1 keer in dit land. Dan moet je zeker dat je een gewoon boem. Ja? Mekami Gostel was het 3:05. Ik kan bericht toe het. Tapa 878847. Abbiamo voor een affaire. Verder ben ik aan het gaan. Atolide even. Na 25 mei van jullie die passen. Het resultaat is bekend. Ja, hoe jij naar de regering. En dat vind ik voor deze die leveren een bijdrage, omdat de politiek die we doen, zonder achterban, ik kan tanga van wanneer ik kan bimonie van wanneer. Maar ik vind dat we zijn een stem in auto. Dus deze die stem die hoe te gelegenheid voor konading, een aantal die voordelen hoe jij naar gebied. Voor wakker dorpu, voor dorpu, voor giden sama persoonlijk, voor bibi die den abjani abob, vertrouw die den abjani abob, en steun die den abob na verkiezing die passages. Dat na tweede doel van bezoek. En natuurlijk een minister die jij gebied. Dus den sani die abi betrekking tapu attack gebied voor namku teutaki aba NH. Dus dat is sana sa situatie voor water, sana situatie voor fire. Hij niet den door voor beden sama ita. Dus al dat een probleem de, we checken in kaart en we lopen voor los den op ook toe. Oké. Natal se ook toe itaki kongi den sama gantangi. De sama ontvangen. Dus denk ik nou met de tevreden voor passiva den sama ontvangen. Na alla voor den door voor sauko. Den sama bisi yang au den sama pretty taki ukong natuurlijk het duur langer even lopen zo bijna 18 mbaka verkiezing maar hoe visabi a situatie van COVID en jakonde dus omstandigheden bij de zijde wat kon eerder aina liba maar den sama toen begrip dat hij uiteindelijk door en uiteindelijk moet tellen. Dus dat is bij de belangrijkste is aan val me op. Na alla den door pupiogo taki den sama bij de zo PC, abison full PC voor ontvangen. Na ta se to luku wan lofde ko to mi meke me ook to na ministerie fi sani de sama mo klaar gi wata aan faya. Faya denki voor pakkie pak dat snel aan. Misitaki die verhoog wel a benzine. Gi den sama voor da ja faya. Maar vaak panga 24/7 stroom na. Ja. Dus uiteraard even ja buskonde pikio sabi sana den algemeen problemen in je binnenland. Pisi voor data, pisi voor score. Maar den taas aan je volg naar wat anga faya. Dus dat je sabi ook toe. En daarom utaki een keer abo aan je regering. Maar bifu doen we zijn niet tenminste naar Bishopje. De nightstroom. Dat je komt en dat die odegi alla den konde zou bezoeken zo. Oude tapa systeem voor zonne-energie, anga batterij, anga generator. Alla den ook is een generator. Dat je saipi dorp de zonnepanelen levert stroom. De charge den batterij, charge saka den batterij, teke over te den batterij legi. De machine is daar. Dat is naar de toekomst voor energievoorziening in je binnenland. Gaan ze voeden door zou we stromen in je periode cycle na op basis van systeem. Den tapesi zijn de moko sube PEBS abi net kaba PEBS abi kabel kaba. Ape na net voor EBS we breed uit. En obianga zijn de kaba. Even loco bijvoorbeeld. Maar we hebben tapu betena juma konde. Zo halen ook toe patamaka pasja den dorp patamaka pasja pe.
Kotika rivier. Maar ook toe wat de para. Dus als we op een situatie aan. Maar voor nu, omdat dit project de skifi kabama financiering moet worden veiliggesteld. Maar voor overbruggenperiode. Dus pedensama be voor jou stroom namo. Want de verhoging door voor die demo voor diesel. Ja, de kiesie 50% more diesel. Zodat net die denken daar ja faya mo langer, maar ook to manting. Den pik op een manting voor zeker voor gasco. Dat ki jabi stroom ook dat je machine kan daar. Dus dat na bedoeling dat je terwijl de wakja ade en uitstroom alvast picking weer verhoog het aantal balikolische wegen den temuntapu. Nou een streven voor het project ja zo uit een jaar regeringstermijn ja zodat je hier binnenland gekoppeld aan elektriciteit. Want dat je moet beloven en wij beloven, maar zou je naar je agua festival sowieso een jaar periode ja. Hoe niet dat je la hier binnenland maar bij de uitstroom. En hoe de boom vrouw yang omdat aan het project de 50 systemen zitten dat in India de bezig gang. We nakitanga bijna alle de ujani contact aan India alla we wissel informatie uit. De jabi mo vragen de zender kon snel weer reageren ook toe. Omdat dat Georgia mo gaan project. De 50 systeem was set op. Maar door het feit dat je kan clusters zo'n dorp is, heb je zo'n dorp dus yang als je de vouwen voor de CV. Dat bijna kan dat je ongeveer 60 dorpen die stroom aan het systeem hebben. Dus we nakita gaan in tapu en dat tawang den dorpu bijvoorbeeld vanaf die nou ja samaka me biganga samaka vanaf botopasi of komt taki futuna kaba gote na dangogo na pikinrio anga gote na bungitapa na Grand Rio taki ala den dorpu ape okon tapu one system en a project de skifi kaba. Nou nu volanti taki amoni lusu na direka I begin vooruit. Ata project zou we doen na one system samu kom na tapanahoni vanaf Sangamasusa gote pasakisa yon pesi we kai landbouw. Dat is even moet contact one systeem en a project de ook to de skifi kaba. Fatan panga wata want terwijl ik bepaalde kon de bigi guai nise en de zama itaki de na iman showa wata vooral de gan sama voor komoto aliba igua so wabi project na piside ook to gibus konde. Ja toch. Dus die awata adesofa we enke afaya taki den project de skifi kaba no we wo kotanga om meke den project voorstellen zo'n voeding abi zo'n voeding konde abia infrastructuur kaba abi den systeem kaba zo'n systeem we woko maar zo'n systeem boko na wan pisi we woko voor herstel den dat die project via voor skifi mo dus dat die de opschema atase ja bi dorpu sa pena gewoon aliba wata de pompu giden sama dat ja na sau wani taki wata mu zuiver taki am de drinkwater de dingi water da voor den dorpu die na bin next ete we luku new system moderne technologie voor Thiago giden sama pe taki tapuan boom makkelijk fasi direct aliba wata kan zuiver ton dingi wata taki den kan gebruiken. Dus den tapu het gebied voor wata na tapu den spoor op die verschillende spoor. Alleen voor zorgen dat je heel snel van money beschikbaar dat je den project kan voeren. Gantangi voor occasie minister. Ja, graag gedaan en gantangi voor occasie ook dat je ruimte geeft om te kijken samen. Oké, dat bij de David Abiamofo, minister voor Natuurlijke Hulpbronnen. Een gesprek aan Veraldo Akonji en de man bij de, als het goed is, naar Pikinselede bij de. Ja, hou meteen goed. En natuurlijk meer eigen hoedanigheid als Abobman
Zabi, de ma we na se fusama ka fugo gigantangi na achterban voor abo. Maar ja, eenmaal minister en natuurlijk te wanneer zo maar dan. Oh, ja, heb ik zo'n politiek tolima. Afrantwoord hoe die heb minister, dan willen we het fijne van weten. Ja. En dat heeft Ver heel goed uitgehaald. Toen Amica minister, voor Finifinia minister. En hoe je ding belangrijk zijn. En daarom moet breed dat ik. Luku, er is een fout dat je toli voor Owe. Temi luku wa mai ka biamo voor wisi van money no de. Masanye doe. En nadat hij bijvoorbeeld die mati Kenny betaki, adu me du wisifa, isi. Bigana hala se adu edu na matawai, na samaka, na taparawonize, na Marowijnese, me bedoel Oosten, Mongo en omgeving. Je ziet dat je bewegen met dat Nikeri, piki bewegen met je. En dat je wat van nodig. En wat dat betreft, umagi, abia mo van credit, na stroom, na wata, piki, sanje vinden plaats, lukum tegi las, de ma guawati, de ma upong, a captain fu af de captain fu tamaling, no omgeven fu wati de, abe de aso ami, ayali di pasanda, en e fu waje zet kong, dat tamale, ade fa we de dami, go vanuit taki tamale zevi, o se kapoti. Maar wat is even bij probleem? Kota ke ba wati want dat is het. Zie? En stroom ook toe. En zo hoe je van minister vertelt, alla die mogelijkheden. De one die sambe verouderd, tegen wat tamale, je hebt ook een systeem voor tamale verouderd, heb verouderd, maar de man, hoe ook tapping. Dat is aan de me doen. Dat we saben dat je alibitanga of monim komen voor stabiliseren van weet dat je aan voor de prijs dat dollar stabiliseren en dus aan de oké hij maar bepaalde zijn dim do mudu. Als je kijkt samen voor kijken, wie zijn die foto ja even goede verwachtingen en omgeving. Ja kan jij niet boko passie gwe na ikon dat deze meke moiti, Isi meke la moiti omdat mana bien maar la de aso maar de na a minister fu owe baka vetina mos heeft dat ki man de zama fu me goede verwachting de passi no boom maar a minister of net dat a machine mu gweso a machine mu gwanda fo ja udai kon da ja conseil na wan passi na o mandu fo ja ugwe baka met terwijl de deze ja vinden bijvoorbeeld dat mij beschikt over een park aan machines. Daar maar ze even zetten in. Ja, maar ook toen ik kies een dusdanig budget van mijn dying in resort. Daar mijn dying resort, daar heb ik het puur over reguliere zaken. Want ik wil me want daar ik terug naar onderwerp. Maar alleen me want zo je onbelangrijk desande. Maar alles aan je olie vast na centrale overheid. Daar hebben we een groot probleem. En precies dat je me ook doet dat de achtergestelde gebieden Nike aandacht. Je begrijpt? Dat je ook gona pisi fatoli voor de 8 minuten over 12:30. Atoli voor de fake news. Aubo kosa na je. Ik heb botja telefoon ja zeilen. Hoe mag ik reageren? 8788 547 8788 hoe kan ik dan bericht me? A fake news aan jou boko sana je van daiju. En zeiden me actie me zeiden me a fake news op boko sana. Kita kan bagili. Hallo. Goedemiddag, dag Juliana Gawina Oman. Gawina Oman net Faigo. Oké, taki ko ye. Kawina la de sede lon tu mai si Kawina. Wasabi de na iluko na na se fisha pasik da gile fumbe poemio selengi na pasik
Isabi te po chagwa ni pense de tu buen Alexis wa pasinde. Do du wagi na pikisani de du. Mami akoti mo fu. Gonanda. Aliki. Maar ana pasi de at deze fu paranga den ondernemers betaki de BC kan wan fasi no aboko baka. Dat wan takia pasi de tapu wan groep sama be de bikam te be jainu be tapu pasi dos da be holi wa so tu pasi. Tunde takio mo como tapasho seca, ma bagi le fisha pasi no de. Na pasi we kaemo. Isabi te guaponzu toko na jale kai di do agere me ka ko tanso bika de stabiliseren to abe stampo to bere porque somo egoísta abe gata te ma bebete ma no ya ti te ke ya lu kwe ai ni den tendinale kai ya toch do agere te e fisha pasi au bisari peli bisa maitaba era deze mo grijpen bakama so kudu wagi na mo kare no nawata piki wagi mo we no sama na ko tengo nanda bikai na po do ni mbela shin ten so kana yung kumia yung ko gandi ni gandi tempa ni wansa ni mwani ko ni tseng atu oui besa da timbo wanta ki de na luku wana ye de mo dai wa luku seria sana we tantu begi de gantangi nyanya dika wani go pa ni wansa ni punya bika wataya wi ofende. Oké, dat is wel Gantangi vi, ja, succes. Oké. Dat de Kawinauma en natuurlijk ook een belangrijk zijn haal aan en precies dat u weet dat je bading woko die moet doen en me vindt dat je dan deze Marlene Joden moet grijpen in bakka want apistolia tot zekere mate hoe be begrijp OE be kwaini de ondernemers be kon a commissariaat be de erbij voor bemiddel voor sekasani lukupe a commissariaat be kon mako in en de ma be wo kona pasikaba natuurlijk me begrijp a le kai gaudu wagere godo angala de sande ma serieuze maatregel moet ik na pasi serieuze maatregel moet ik even alle kai en een bepaalde periode dopen de maar moet stoppen even dan moet dat gewoon weg gebeuren ja toch maar aan kan dit zo dat je dan deze maar nomma emeke gebruik van passimo omdat de nai beschik aba de gambi giwagi voor rei pasai de gam di pipeti en zo lukufa kawina o mai taki e vin guai gon fu go pani wan piki pontayanga wa sopolo ponga la de so tu sande me bedoel amumanto of ye guai gon pui guluntu maar dan de sama fu kawina jij niet probleem dus wat jij is sowieso onder aandacht van deze voor Parabaka want als er ondernemers daar zijn dan vind ik dat de man brengen in voor apasi de aini goede staat. Ai atoliva fake news. Au boko sana. Omdat dat fake news, ik in samenleving, me vindt dat we peang aan fake news. We fleri aan fake news ook toe. En me beleli u van me luku de sani. Wan you trend die mi merk op tababuku, want mina mami de tababuku toe. Mi de tababuku, omdat ik had daar even iwani abuku ya fu de tababuku fu. Ye luku de san je gokong, ye de tababuku. En dan zie je dat, minosap, kan eden de ICT man, durando ka ye pimi. Fade mai dua san ya gekere man, creëer wan zodanige link. Of na website of hoe sang, maar de mij schrijven berichten minus af hoe na kop van berichten waar de mij plaats. En het zijn fake berichten die de man lanceert middels ding. Zo toe minus af na website ikakai ding of sang. En ik weet niet hoe traceerbaar de man de voor achterhaal. Maar alla soorten berichten die mij lanceer no. Gouverneur dan a deze voor mongo. Gwanga uma hoteli dan die dati. Maar waarvoor niks wat oli den atu. Te do wanya deze no wani a deze go do aangifte aan school. En natuurlijk school toe digitale reserve moet onderzoek alla de case. Te do wie parlementsvoorzitter zevi maar Marinus B. De poti foto voor een man die dong aan een man
Dan masa beyang au mangwa hoteli. Dus en je ziet dat je desanya sani namo fu. Bo kona les begi fu de man. Fu de man yo tagi fu poli de maning. Dat de mij chai bepaalde zijn kwadoze. En daarom ben ik me waarschuw altijd dat je voorzichtig aan gaat denken fake berichten. En samen vind ik erg nadat hij is daarbij stil, maar boven sama de berichten ja zijn dat we simpel deel de berichten ook toe. Wanneer je dat bericht niet deelt, je hebt voorkomen verspreiden van bericht. Natuurlijk meneer, samen gaan zo toe bedoeling, hij deel even naar ogo die ja naartoe. Nee, maar liever deel het niet. Want anala sama soms abi het denkvermogen, om het zo te zeggen, voor man denk je boem na dat je nou een bericht die aan hij klopt en hij komt op een officiële news site of zo. En hala sama, zo sama hij bibie gewoon. En soms aan hij delen aan de mensen zeggen, jullie bij twijfelen niet, ik kom bibie. Dus zou moet doen, ik is aan man, na jepi. Meld de soort website ja zo. Dat je de verspreid fake news. En ook toe. No deling dat die mosama zien. Aan news. Aan fake news, beter gezegd. Want voor gadu, voor tutu toli met taigi. A fake news op boko sana. Omdat ook wat ik shutisani. PS die de man creëer gewoon. Link. Make een link. Potja news. Anya link. Ik ken nou officieel nieuws. En samai te ken de dele godo. Ano boom. Ano wan boom gedrag sevi. Natuurlijk hoe zou fake news zal er altijd zijn. Sorry maar trend. Ja, ik heb een gevaarlijk trend. En mi denk dat ik wat ik even een bank want wat de deze min bel me lugu van een luk met allemaal voor dit. Me bel Marinus B die daar ook toe. Nou, wetgever de macht. Maar ik maar lugu de historia. Natuurlijk het verspreiden van fake news en de mensennaam, eer en goede naam door het rijk halen. Dat sowieso ik ga kiezen wan staf daarvoor. Maar ik bedoel van dat kan je verscherpt ding ook toe. Ja, en natuurlijk kan je een nieuwe tijdperk die we Libi. En elektronisch en ja, dat. De man, Luca wetgeven dat een stuk dit toe. Easy. Maar Asane neemt echt ergere vormen aan. Dan wil ik het niet eens zoeken in politieke hoek of hoe zang. Maar ik bedoel, dit kan niet. Dat constant maar is doen voor lanceer fake news. En dat gaat gewoon. Ik begrijp. Maar am doen aan dusdanig niveau P. Als aan moet pak boem aan. En ook toe eigenlijk zwaar aan de pakking. Dat fake news aan niet. Dat drop. Maar je ook den gevallen. En ja, hier afgelopen weekend en de je kon aan fake berichten. Nee, dat is erg. Dat erg echt. Giwan konde ik sanang. Zo'n beetje samenleving. En allerlei dingen. We slinger go gewoon. En natuurlijk aan Facebook. Ja. Dus daarom de voorzichtig aan de berichten die de mij lanceren aan Facebook. En nabi bella san u giluku even ik kom het over een officiële news site en allerlei mogelijkheden die de voor bekijk en check dat die luku even ade correct. Ja. Ik kan luku de berichten even snel want dan sluit af. Kan dit toe die berichten lezen even snel. Wasamai Gafa Kawina Omaya. Mooie stem van een dame.
Kau nou maar de gavai Goedemiddag Bagli. Saiden den scout go arresteer Benny Miranda. Nou, dat die scout ook een verklaring daarover. Ja, man, hij zei dat ik arresteer Benny Miranda. Pere towe docha mongo fu, fe laya mongo tu. Oké, hoe beter kan hij daarover mogelijkheden bekijken voor verplaats kan de afvalstortplaats of voor jij betere voorzieningen kon dat deze manabi naf abilastmo voor de pisitoria zoeken de VV. Maar ja, een hygiënisch probleem en dat moet zo snel als mogelijk worden aangepakt als je het aan mij vraagt. Like the movement van minister NH, en ik geloof dat het ook duurzame projecten zijn, waar er onder andere onderhoudsschema's zijn gemaakt en al. Like the movement. Oké. Dus de lobby movement voor NH minister Abia Monfo. Oké, goed. We sluiten af. Ik had een bericht. De bericht die we lezen denk later. Deze man moet ook voor kenki toe vaak de kutu. De kutu tumzi. Vaak deze man klagen voor abotu, maar ik de kweki ook toe. Dus den kweki voor je bedoel. Oké. En hoe met kweki voor je? Jammer, de mensen boren van overal naar binnen. We hopen echt dat de lockdown zal helpen. 1 mei volgt. Je had zoveel kritiek op de vorige regering. Waar is je kritiek nu? Dan luister je niet naar mij. Ik heb van dat je dan ook kritiek mee op zaken die verbetering behoeven. Ik geef kritiek. Nu, net onder jullie neus doet de VAP wat ze willen. Nou, hangt eraf van Iwani bekijken. Of VAP doet wat ze willen of niet. Belangrijk. Dit aquí. Anotaki me poti ta gebieden gwanwanse. Maar vooral gomiti buskonde. Dan wat aantal zijn belangrijk gimi. Dan maakt het mij niet uit of naar VAP of naar ABOP. Maar abuskonde de heilig gimi. Ja? En daarom ik hem dat ik daarop me focus me. Ik begrijp. En alles wat gedaan moet worden voor ja, verbetering kon APCD. Dan moet het gedaan worden. En voor ABOP nee doen boena APCD. ABOP o je misting. En voor VAP nee doen boena APCD. VAP o je misting. Als de regering in haar totaliteit nee doen boena APCD. Do je misting. Dus bij mij gaat het niet eens om VAP en ABOP. Maar ik van dat je toliva bia mo voor de. Dat ik me gava regering of media regering. Ze maar bia mo voor doen boom. De movement jama imeke boom. Ik van Noor Mohamed Jappe. Amam se kan je zeggen owe. Maar a verbeteren kritiek voor me. Voor centraliseer alles aan je owe. Het is een terechte kritiek. Daarna niks te maken aan VAP of Noor Mohamed. Maar bied te maken aan een model voor verbeteren situatie. En dat als aan die ook effectief aan een boom. Gomiti ala de resorten. Ala de wijken aan je konde. Dus
En voor jou blijven steken aan die politiek VAP abobanga die dat. Mi adena sande mi asani di moet doen ja samenleving. Teresa mai kutu va dat kaita sani dan na ne mina te maken luku van me geen kritiek ja. Ana abo PL e beheer sociale zaken no. Maar me gimme kritiek ongezouten kritiek me gi. Ja, en me draag ook toe dingen bij familie denki akaseka vaaka mo bete fare mankadu. Dus bij mij gaat het niet eens om abob anga dingen. Abob beloofd doen een boen job en teken no mino betrap de man dat de man doen een boen job. De man is zeker aan poti. Soms a passen zo maar bij niet de die de man doen. Maar pe kritiek de van hoe ik give kritiek alleen voor de man verbeter mo. Dus wat dat betreft, mi denk ik dat ik dan, mi de duidelijk. Doet u blind, zeer kortzichtig. Oké, goed. Olé, ja, zo 5 minuten voor 3 uur. Eigenlijk mino sabi kem luko. Mim feliciteer mi mati Clifton Ju alias Tayawi. Awan fu yali tide. Tayawi gefeliciteerd. Ja, nog vele jaren na deze. Olansi mofu Tayawi. Amana acteur. Ja, zo sabi amang. En amana singi ma ook toe, hè. Tayawi. Denk ik ga sluit afhangen van poko voor Clifton Ju. Ken ook zo. Zo te poko veel bij offender daar. Clifton Ju. Nou, man. Kita kan bagri. Hallo. Ai Mo. Je sluit af, Gimme. Kem arki. Ai go. Não, beleza, eu sei também. Também branco. Pergunta aqui. Tá na mão basta, sabe, for uma liga chama. For chair league. A mão sabe, for uma liga chama. Wa antal jo. Want imanyang imabwa onderdak. Kita kiwang dana wa hi paket. Nyanya sani nena basa sani for uma liga da tenta que nyanya ngai go botu wata ang santi nya potiwa yube. En sa ko pasa anyanya sanya sana dimo ala de ta sani sa adbena de sofano udu. Luku Francis. Nyanya sani di nyanya di anda CFV. Ibagre mito. Nyanya sani di anda CFV. Magia so na abobasa sani fu televisa manye modia. Bala da wasabi mo ala masai koshi don nolo bia konde yaso. Na ukoli. Ire se fei foto então me pumo fui. Mas no cubo astem na stem de uma parte, uma new parte. Que fa a 20 já pe claro e dan que aguanda. Mooi. Maar goed, we sluiten af. Agi ja, zo voor tide. 3 minuten voor 3 uur. Tide, net u abi astem van Voluku. En Chevali Amoxi. Actie de Sama. Sarebe odu, evo ayalia no de bem stembus, evo de bem stem te pas de partij ete of niet. Dat Chevali Amoxi accident, tija in Voluku imluku, tide neti. 8.5. A programma ja zo tamam manting a herhalen vende. A TV, 11 uur manting. En natuurlijk tamam bakan na wanyu. Ude ja zo baka voor presenteren you een nieuwe aflevering voor Kintaki. Anga bagili. Ja? Dus ik heb een sweet idee man van we. Nee, we gaan daar apok of Clifton Ju, maar eigenlijk nee. Oké, jammer. Jammer hè? Echt jammer. Oké. Even zien.
En hij lukt zo, dan we proberen ja. En if dit niet hij lukt, dan... daar nog wat niet. Oké, toch of we nog een combinatie poco voor Cliff Donju. Dan oh, daar ja, combinatie ja. Ter afsluiting voor Aki en Taki voor today. Teka maar mooi shitty to the walk op baka Dynamo van we en we met jou even tama baka. Ya sabi pedelu today, ya sabi pede bakade. Taki angabagi. No. Pedelu today, pede bakade. Aqui, Taki, dei kataki direct here. Pedelu today, pede bakade. Dat water is toch essentieel? Pede bakade. Pedelu today, pede bakade. Bagi idea so baka anga Taki. Ekonemu boko.